Jan Keizer en Annie Schilder. Ik zat net te kijken en volgens mij gaat het nog net zoals vroeger. Daar kun je wel eens gelijk in hebben. Want onze plaat heeft 3 gestaan in de top 100. We hadden een beetje de pech aan het voetbal. Anders hadden we nummer 1 gekomen. We staan bij Radio NL, staan we nummer 1. En wij genieten hier weer volop van. Super. Maar het gaat ook zo makkelijk. Het lijkt alsof jullie elkaar echt perfect aanvoelen nog steeds. Ja, maar we hebben natuurlijk wel 8 jaar met elkaar gewerkt. Dus dan, dat blijft wel. Mies Bouwman die vroeg ons om Mon Amour te zingen. En dat is eigenlijk de eerste keer dat we weer eigenlijk met elkaar zongen. En we hoorden van iedereen om ons heen, bekende Nederlanders, van dit moet toch niet eenmalig zijn, jullie moeten dit zeker nog een keer gaan doen. Nou, toen hebben we de koppen bij elkaar gestoken en zijn gaan praten over liedjes. Wat moeten we gaan doen, moeten we een album gaan maken. Nou, dat hebben we hebben eigenlijk afgelopen nacht is de mastering van het album gedaan en is fantastisch geworden. Ja. 10 september wordt hij gepresenteerd, is de release. En ik ben heel vrolijk gestemd. Is het een eenmalige gelegenheidsalbum of willen jullie echt verder hier met z'n tweeën? Daar hebben we het helemaal nog niet over gehad. Want we hebben het afgelopen maanden zo druk gehad met het opnemen van het album en met de single promoten en heel veel andere dingen. Daar hebben we het helemaal nog niet over gehad. Daar hebben we nog geen tijd voor gehad. Het optreden gaat helemaal loopgesmeerd. We zien ontzettend veel oude fans weer ook terugkomen. En die steken de duim omhoog van ze vinden het helemaal te gek. Ja. Dus dat is leuk. Als dit album een succes gaat worden, dan zullen we wel gek worden. Dan gaan we lekker door. Ja, dan wel. En als het minder is en mensen zeggen, nou ja, we hebben het wel gezien. Ja, dan gaan we weer wat anders doen.